Wij gaan slakjes zoeken, hè? Ja, Ik zie jou in een waadpak. Ik doe me ook maar aan. ik denk dat het wel handig is, want het is hier vrij snel diep. Het riviertje de Diem en de Diemerkreek worden doorsneden door de A1 en het spoor. De Diem kronkelde vroeger richting Zuiderzee. Nog steeds staat het water in verbinding met het IJmeer en het Amsterdam-Rijnkanaal. Oh, ik heb hier Heb je gelijk al wat? 2 soorten aan elkaar. Oh, Dit is een Aziatische korfmossel. Die komt oorspronkelijk niet hier vandaan, maar die is hier terechtgekomen. En daarbovenop zit een driehoeksmossel. Ja. die korfmossel, waar komt die vandaan? Deze is hier sinds de jaren 80. En die is waarschijnlijk hier terechtgekomen toen ze een kanaal hebben gemaakt tussen de Rijn en de Donau voor de scheepvaart. Gewoon maar een klein beetje frutselen. Ja, gewoon een beetje over de bodem. Zorgen dat je niet al te veel modder erin krijgt, want dan zie je het niet meer. Ik heb hier iets veel kleiners. Maar heel veel waterslakjes zijn helemaal niet zo groot. Dit is een diepslakje. Ja, het is in Nederland een hele algemene soort. Het is een inheemse soort. De diepslak. De diepslak. En hij heet zo omdat hij... waarschijnlijk is hij zo genoemd omdat hij vaak ook in diep water zit. En daar overwintert hij dan. Want hij kan niet heel erg tegen de vorst en de kou. Dus als het gaat vriezen dan, en hij zit tegen de kant aan, dan zou hij het loodje leggen. Dus dan gaat hij omlaag. Deze zoetwaterslakken leven van organisch afval. Zo filteren ze het water. Ze zijn van groot belang voor het ecosysteem. En daarnaast zijn ze een lekkernij voor watervogels. Hier zit weer een diepslakje op. Maar hier zit ook nog iets anders op. En dat zijn deze dingetjes. Ja, dus het lijkt net een schelp met 1 klep. Het is eigenlijk, ja, het is 1 klep. Maar het is een slak. Het is een slak. Hij heeft een kruipvoet. En hij heeft maar één schelp. En wat zegt het nou over de waterkwaliteit dat die slakjes hier voorkomen? Nou, het zijn eigenlijk allemaal soorten van stilstaand zoet water. Het zijn vrij lage aantallen. Lage aantallen, ja? Ja, normaal gesproken zie je toch wel meer slakjes per schepnet, zeg maar, Ja. dan hier.